Goede moeilijke en maatschappelijke vaartvinden, maar Sjoch hoe ik ben groeid. CCM, Sjoch snijdt de brood. Mede door omstandigheden, liekzaam. CCM, Sjoch snijdt de brood. Dit is voor iedereen die denkt dat werk in heel belangrijk is. Dit is voor iedereen die denkt dat werk in heel wichtig is. Ja, ik ben on het werk, maar waar hoe ik het wil, maar hoe ik het wil. Maar Sjoch snijdt de brood, Sjoch snijdt de brood, Sjoch snijdt de brood. Wat ik aan iedereen wil zeggen, die zei dat werk in heel wichtig is. Ik zeg in, Sjoch snijdt de brood, Sjoch snijdt de brood. Dit is voor iedereen die denkt dat werken heel wichtig is. Ik zeg CCM, Sjoch snijdt de brood. Dit is voor iedereen die zei dat werken heel wichtig is. Ik zeg CCM, Sjoch snijdt de brood. Dit is voor iedereen die zei dat werken heel wichtig is. Ik zeg CCM, Sjoch snijdt de brood. Sjoch snijdt de brood, wat is er rond de hoorn? Klimaat en shit. Wordt een beetje oerdreun en shit. Maar ze bollen ze hun ballen bij Virginia. Toch zonder de Nederland te verkeven die eigenlijk troep binnen. Ey, een bandbollen burger in kampen van 60.000 band. Die zitten te smikkelen om wat de fuck om ooit nog kinderen. Libium ze binnen al dit voordat ze 30 binnen. En dat zei ze erbij als een nieuwe elektrische auto en die verkeep je. Maar we weten het wel en we horen op en verspreiden die kennis, verspreiden die kennis. Dit is voor iedereen, je zei dat werken wichtig is. Dit is voor iedereen, hoe dan nek is dit voor iedereen. Als dat nou wel of net zijst, met Sjoch wat er met de broodkinde is. Sjoch wat er met de broodkinde is. Sjoch het net, straks best te let. Beter best op tijd, beter best op tijd. Luister naar wat is een MC, naar die shit en ik zeg het nou. Ik ben op tijd, kom erom, want het is weer. Waarom is die elektriciteit zo boel opsmeurt, zodat ze die van een afstand besturen kunnen. En in auto echt lieken goed stoppen kunnen. En ze wegsbollen net meer binnen en net een wel meer welkom best. Fries kan berust bewust, Sjochers wat er in de broodkinde is. Sjochers wat er in de broodkinde is. De media is opgekocht, de media is opgekocht. En dat is de dream, dat is waar we binnen, dat is waar het om gaat. Hoeft het voor te rennen. Ik zeg CCM, Sjoch snijdt de brood.